Toen ik zijn terras vond, is zijn lievelingsbloemen. Toen hij dat zag, knuffelde en kuste mij de hele nacht. En toen? Toen werd ik zwanger. Hij wou nog geen vader zijn, dus hij ging weg. Hij heeft je in de steek gelaten. In het begin was het elke avond janken en wenen en zo. Maar allee, toen Philippe kwam, veranderde echt alles. De broer van Robin. Een beetje later volgde Robin ook van een andere vader. Hij had meerdere vriendinnetjes, dus dat werd ook helemaal niks. En Filip, heeft hij Brian ooit ontmoet? Die kans heeft hij niet gehad. Is Brian overleden? Brian niet. The skies are crying, I'm watching, catching teardrops in. Misschien meer. Goeiedag, ik weet het. Mijn naam is Robby. Hoe kun jij dat weten? Ik praat er helemaal niet. Robby's moeder heeft het me verteld. Ben je nu weer bij hem thuis geweest? Is dat gek of zo? Ik heb het jou al verteld, hè? Maar je moet helemaal niet zoveel tijd in iemand steken. Maar ik geef om hem. Hoe kun je nu om iemand geven die ineens praat? Ben je jaloers of zo? Ja, jaloers, dat zal het zijn, ja. We hebben gezond. Ik was zo blij, maar dat wordt ook niet weg. Het kan niets worden tussen ons. En het is allemaal zo ongemakkelijk. Wat moet ik hier nou doen? Hij is er niet terug en ik ben in de war. Oh, sorry, gaat het? Oh, kijk nou, de twee sproetduifjes! En hoe is het met de sproetliefde? Nog altijd geen weerwoord, hè? Kan je even weggaan? Rustig. Ik ga, hè. Zeg, weet jij eigenlijk al van die deal? Oh, sorry. Jij wist dat ook niet. Ja, Amber hier. Ik ga alleen maar om met je, omdat ze dan maar één boek hoeft te lezen voor haar boekbespreking. Geen liefde dus. Dat is echt helemaal niet waar. Ik heb je horen praten tijdens jij. Het is zo erg dat jullie Robin zomaar gebruiken. Zo, dat was simpel. Amber, waar zijn jouw aantekeningen? Ik heb ze niet. Dat wordt strafwerk, hè? Wacht, mevrouw, we hebben samen gemaakt. Maar ik heb jullie niet zien overleggen. Dat heet telepathie. Mevrouw, dat moet u toch weten als Jolanda, hè? Waar komt dit uit eigenlijk? Ze trapte het
kan keihard trainen. En ik wou vanmiddag de kleedkamer nog binnen. Maar ja, trainen zetten we eruit. Dus alles is natuurlijk goed. Zeker, dat was vanmiddag bij mij thuis. Toen mijn ouders niet thuis waren natuurlijk. En nou ja, we hebben de hele middag geknuffelen en zoenen. En natuurlijk, ja, ik denk het wel. Oeh, nog wat meer met alles, hè? Oh, kijk, een foto van ons. Ben je nog altijd bewaard? Ja, natuurlijk. We waren allemaal foto's. Oh. Zo, even misschien iets gaan halen? Ja, dat is goed. Straks denken ze dat we tienermoeders zijn. Ja, ziet die kijken. Ze is geadopteerd hoor. We zijn lesbisch, dus we kunnen geen kinderen krijgen. Hallo? Ik zal Amber even geven. Amber is de telefoon voor je, het is Annemarie. Hallo met Amber. Amber, sorry dat ik bel. Maar ik maak me terug in de lobby. Heb jij iets aan het gemerkt? Dat heeft hij nauwelijks meer dan hij de bloedtrek bij is. Nee, ik weet niet wat er met hem is. Kan je tegen het langskomen? Ik heb naar de vorige keer schandalig gevraagd met al die verdrietige verhalen. En ik wil het graag goed maken met je. Wat zeg je dan als je morgen komt in? Is er hier? Ja, Oké, goed. Wauw, het ziet er mooi uit. Waar ga je naartoe? Naar Robby. Ah ja, ik heb het gehoord. Je grootste zus gaat naar haar vriendje. Pardon? Ach, lieverd, ik ben toch ook jong geweest. Robby is mijn vriendje niet. Maar mama is een beetje moe. En een beetje wel. Oh, wanneer leert het joch nu eens normaal eten? We kunnen beter een drumstel kopen. Kan het haar ook slaan. Dat is een goed plan. Allee, tot vanavond. Hè? Tot vanavond. En op tijd thuis. Ja. Je wist al hoe je eraan moest komen, hè? Wat bedoelde je ermee? Ik ga een baantje zoeken, auto's vasten op jou. Ah, je doet dat pijn. Zeg, wat is er met jou? Waarom vraag je niet gewoon of je geld mag lenen? Je zei dat je... Wow, Ezra, hoe is het niet? Over wat gaat? Over het geld dat je van mij gestolen hebt? Ik? Wat? Wanneer? Waarom zou ik? Waarom zou ik? Moet je dat aan mij vragen? Ik betaal alles voor je. Het draadje, op het kamp, patatjes, alles. Ik zei dat je dat graag voor me deed. Ja, ik dacht dat ik je kon vertrouwen. Nee, wacht, Ezra, niet weggaan. Zie je, die deal, die stomme deal met Robin, hè? Doe je niks meer voor me. Gaat dit nu om Robin of om het geld? Stik erin. Laat je niet fietsen nu je zo verbad bent. Jij moet je vertellen dat je alleen op de hoofd zat. Zou toch niet, hè? Heeft het iets te maken met Israël?
Twee sproeten duifjes.